Dit is landbouwer Mark. Na zijn uren op zijn landbouwbedrijf verdient hij een centje bij met het onderhouden van houtkanten. Deze kans kreeg Mark door het LISRO, dat in Aldebieze haar 10e verjaardag vierde. Het LISRO, of het Limburg Steunpunt Rurale Ontwikkeling, is een VZW die landbouwers helpt aan de gang zetten in het landschap. Onze werken zijn heel divers. We nemen werken aan via aanbestedingen. We nemen werken aan per uur of per stuk. We onderhouden waterbekkens, we onderhouden bermen. We snoeien houtkanten, holle wegen, dat ze terug kunnen verjongen. Het is heel gevarieerd werk, dus als je op een landbouwbedrijf zit, dan heb je koeien of varkens. En dit is weer iets, je komt dus onder de mensen. Ik heb dus iets anders te doen, dus dat vind ik wel interessant. In de afgelopen 10 jaar is het LISRO erin geslaagd om 238 leden te verwerven die werkzaamheden uitvoeren. We hadden niet verwacht dat er zo'n groei zou kennen. We hebben momenteel 8% van de landbouwers in Limburg die meehelpen met onze VZW. Het LISRO is belangrijk voor onze provincie omdat zij enerzijds zorgen eigenlijk voor de verbredingsactiviteiten van de landbouwer, waarbij die ook een extra inkomen kunnen genereren. En anderzijds ook dat zij heel erg inzetten op die landschapsintegratie, waarbij eigenlijk ook aandacht wordt gegeven aan de omgevingskwaliteit van de landbouwbedrijven, maar ook van het landschap in het algemeen. Het leukste is eigenlijk de variatie die het brengt in je werk. Ze vragen mij, kun je daar 's middags om 2 uur zijn? Oké, dus 's middags van 2 tot 3 ga ik dus eventjes naartoe. En is dat een klusje dat ik weer kan opknappen. Het is helemaal geen opgave. Het is een soort, laten we zeggen, bijna een hobbyvrije tijdsbesteding. En het is ook nog een voordeel dat het betaald is ook nog. De toekomst van het LISRO ziet er rooskleurig uit. De toekomst voor ons ziet er op die manier uit dat we veel werk gaan krijgen. Het zal steeds toenemen. De vergroeningsmaatregelen van het Europees landbouwbeleid die op ons afkomen, de instandhoudingsdoelstellingen. In ons groene Limburg zullen er nog veel handjeswerk zijn om te verzetten in ons landbouwgebied, waar dat we best per definitie een landbouwer ook werk geven.